mij vertelt nooit leeg, mij vertelt altijd de waarheid. Dus moet je een true story. Mijn ma vertelt me, of mijn lees mijn ma vertelt me, dat ik bij Brocodee kon Latina osso. Lukobon, dit heb ik meegemaakt. Ik kom in de net in Boezedee maanden na osso. San kan wakamiti toe. Suriname was een kolonie van Nederland. En dan had je koningin. Of zo toen wel Elmina geloof ik nog, Mina Sabi, Moro Yara. Maar elk jaar op een jaardag, eind augustus, werd dus kermis gehouden, ongeveer een week lang. Kermis werd Confriari genoemd. En dat werd gehouden op Landen. Ze noemen de plaats Landen waar nu Hotel Royal Torarica is. En dat is naast de Sommersdijkse Kreek. En dat was een hele attractie. Want ik geloof niet dat je meer attracties had in het land. Dus kermis was een bijzonderheid voor de mensen. Mijn moeder heette Wiesje. Ze was ongeveer 22, 23 jaartjes jong. Ze woonde aan de Helenastraat 32. Met een vader en een aantal broers en zusjes. Want zij was de oudste. De plaats was meer bekend onder Leentje Kops. Dat hoorde bij Land van Dijk. Leentje Kops was volgens haar de eigenares van die omgeving, bij wie haar vader dus het terrein had gekocht. En toen haar moeder overleden was, heeft ze dus de leiding van het gezin op zich genomen met een verschrikkelijke strenge vader. Marie was een nichtje van Wiesje en die woonde naast. Op een zeker moment, niet lang na die dood van mijn moeders moeder, vroeg ze aan haar vader of ze naar kermis mocht gaan. Natuurlijk werd gevraagd naar Sumayego. Toen zei ze met mijn nicht naast Marie. Dus hij gaf er toestemming. Hij gaf er ook een zakhorloge om te kijken, om te letten op de tijd, want ze mocht niet laat thuiskomen. Want hij was ontzettend streng. Dus die dag gingen ze naar kermis. En ze wandelden, ze maakten plezier. Maar die avond dacht Wiesje niet meer aan dat horloge dat haar vader haar had gegeven. En plotseling hoorden ze die toren van financiën slaan. Toen zeiden ze, Migado, 12 euro ba. We moeten weg, we moeten weg. Nou, normaal kon je daar een taxi vinden. Er was geen taxi te vinden. Dan zeggen we kunnen daar bij het veersteiger vinden. Daar bij de Heilige Weg was ook geen taxi, dus ze liepen door. Alleen, je had weinig mensen, je had geen verlichting. Je had op afstand op een hoek had je een gaslantaarn. Elke middag 6 uur kwam er iemand op een fiets langs. Trok aan een touw, dan ging het aan tot de volgende morgen 6 uur kwam hij weer langs. Trok weer en het ging uit. En ze sloegen toen de Steenbakkersgracht in. Steenbakkersgracht heet nu Dr. Sophie Redmondstraat. Want op de hoek van de Steenbakkersgracht en de Zwarthovenbrugstraat kon je ook vroeger een taxi vinden. Maar ook daar was er geen taxi. En volgens mij was er in het hele land 2 tot 3 taxis. Dus ze zeggen, dan moeten we nou te voet naar huis. Dus ze begonnen te lopen door de Zwarthovenbrugstraat. Maar ze zagen een echtpaar voor hen lopen. En toen zei Wiesje, Marie, luku even je chief voetu. Want ze zeggen geesten die zweven. Dus hun voeten komen niet op de grond. En toen zei Marie ai. En ze hoorden ook die mensen praten. En toen, vanuit het niets, kwam er plotseling een klein zwart scharminkelhond. En Wiesje zei, want blakadago ik kon smeren in voetu. Dat ik ben naar je masra naar je missie. Dus die hond liep terug. Maar voor een pech zijn die mensen, dus het echtpaar is dan een hoek ingeslagen. Dat was de Hoge Straat. Dus toen waren ze alleen op de weg. Ze dachten die hond gaat mee naar die mensen, maar die hond is niet meegegaan.
Dus die hond liep steeds voor hun uit. En op de hoek van de Prinsenstraat bleef die hond staan. Dus die hond is blijven wachten. Toen ze dichtbij waren, ze liepen door. En ze vonden het vreemd. En ze liepen door en op de hoek van de Dranbrandersgracht weer. En toen zei Marie, weet je, Asan, die is nee, Lukoboom, is je moeder. Je moeder brengt ons naar huis. Toen zei mijn moeder, hou op met nonsens. Dus mijn moeder greep haar vast. En ze maakte geen grappen om weg te rennen. Dus mijn moeder greep haar hand vast. En ze liepen door. En op elke hoek stopte die hond. Ze gingen steeds geloven dat het iets was dat niet in orde is. Die hond bracht ze veilig naar ergens. Dat gevoel kregen ze dus. En op een zekere hoogte kwamen andere honden ruiken aan die zwarte. Die kwispelde even met haar staart en liep door. En bleef op alle hoeken staan. En op de hoek van de Gemeenelandsweg stopte die hond langer, keek in de Gemeenelandsweg. Want men vertelde dat de Gemeenelandsweg bekend was om de spoken. En toen zei Marie, weet je, Mitegi toch is je moeder. Zeg, hou op met nonsens, maak me niet bang. Dus die hond liep door, voorbij de Commissarisstraat, de Limesgracht. Zij zouden het molenpad moeten afslaan. En toen zei Marie, nu wil ik zien waar die hond naartoe gaat. Dus die hond is blijven wachten. Toen ze dichtbij waren, sloeg die hond dus het molenpad in. Vreemd. Dus die hond zou rechtdoor kunnen gaan, maar die hond is rechts afgeslagen naar het molenpad. En toen was het voor hun duidelijk dat ze werden begeleid. Ze waren bang. Ze waren heel bang. Die hond passeerde die straten, maar wachtte steeds. Keek om naar ze. Hoe ver ze waren, liepen door. Dus tussen de Theodorusstraat en de verlengde Rustenvredestraat was dus de afstand tussen die dames en de hond veel groter. Wat normaal niet het geval was, want die hond liep een paar meters voor hen uit. Dus Marie maakte de opmerking, waarom loopt die hond nog zo ver voor? Op een gegeven ogenblik op de hoek van de verlengde Rustenvredestraat en het molenpad, daar is die hond middenin gaan staan, keek pal naar het noorden. Toen zei Wiesje, Dawoshisa, sa al Aishino. Dus toen ze aankwamen en ze keken, zagen ze iets wits daar bij de Limesgracht, Rustenvredestraat. Toen zei Marie, Bigado Wiesje, luku drape, luku asang drape. En toen zagen ze een kotomissie in het wit met een bekken op haar hoofd. Dus toen zei Wiesje, die sting is groot. Maar hoe meer je keek, hoe groter die vrouw werd. Dat op een gegeven ogenblik ze zo groot was dat de kotto, als het ware, de hele breedte van de weg in beslag nam. En die hond stond te kijken totdat die twee bij die hond waren. Dus die hond heeft naast ze gelopen, voorbij die hoek. Maar zij woonde aan de Helenastraat. Dus die hond liep plotseling weer een paar meters voor hen uit. En sloeg dus de Helenastraat in. En je had nog een hoek voor hun woning. Die hond is intussen het erf opgelopen. Marie woonde rechts en Wiesje woonde links. Er was een buitenkeuken net op de grens van waar ze woonden. Die hond is gaan zitten en keek uit naar de straat waar Wiesje en Marie naar binnen moesten komen. Dus ze kwamen fullspeed het terrein op. Ze zagen die hond weer daar. Ze kregen kippenvel. Die ene rende links en die andere rende rechts. Want die hond is nadien verdwenen natuurlijk. Opa zat al te wachten op haar. Begon te schreeuwen. Pegomoto solati. Huh? En hij zat altijd met een bamboestok. Want hij takelde ze af met een bamboestok. Pegomoto solati. Huh? Wiesje zette haar hand op haar mond. Om te zeggen, stil, stil. Toen begon Wiesje te vertellen. Dus hij luisterde even. Hij hoorde iets van een zwarte hond. Toen zei hij stop.
Tamara Bogotak Morofara. S morgens was hij vroeg op, revisie, heeft ze dus het hele verhaal vanaf landen, alle finesses verteld. Toen zei hij, a vrouw voor de Vregestraat bij de want takrusani, abe go do ogri, na yuma bescherp uno, a yuma charun kona oso. Kaars is gevallen, vloerbrom. Dan kan ik een biggie brand in mijn osso. Is mijn water.